Ze rekenen je haar nog net riek in te naten omkrieten, maar de beslissing om pas in maart 2022 een definitief besluit te nemen over gasboring zonder de Waadzee is positief ontvangen in het dorp. Verschillende partijen die de alronde tijd protesteerd had zijn gaswinning onder het waad, ben blij dat er voor eerst een definitief besluit komt. Nou, dit is een heel mooi bericht. Ja, ik bedoel, uitstel, misschien wel afstel. Die hoop hebben wij natuurlijk zelf ook. Tegelijkertijd zijn wij gewend aan een ministerie van EZK dat deze wens heel nadrukkelijk wel heeft om aardgas te winnen onder de Waddenzee. Dus wij zijn ook niet verbaasd als er nu misschien nog allemaal trucs uit de kast komen. Maar ja, wij hebben de hoop ook dat de Waddenzee gewoon geen decor wordt voor aardgaswinning. Want het is een supermooi gebied waar je heel zuinig op moet zijn. Partijen als Verste Groen, Dwarfsbelang en de Waadvereniging hebben nog ontzien oktober om haar de plan in te zetten. En daarna is er nog tijd om voor maart nieuwe acties op touw te zetten. Je weet er net altijd welke wegen dat je bewandelen kan. Maar goed, samen ben we sterk. En dat is met alle dingen zo. De lijntjes zijn kwart naar elkaar. Dus we hebben elkaar ondersteunen kunnen. Dat zullen we zeker doen. Ondertussen zal in Den Haag nou toch formeerd worden. En ik daar ze bij de Waadvereniging kansen om gaswinning nog te keren. Ik weet niet precies hoe het gaat met onderhandelen over formatie. Maar waar ik wel heel goed naar gekeken heb gisteren is dat CDA, D66 en ChristenUnie alle drie eigenlijk de oproep aan de minister steunen om heel goed te kijken naar dat onderzoek. En ik heb stille hoop dat die drie partijen ook heel goed nadenken wat ze dan in een volgend kabinet eventueel met de VVD kunnen regelen.